Het is begonnen. Ik hoop dat beide teams er iets moois van willen maken vandaag. En hier zien we de beginopstelling van de thuisploeg. Had jij eigenlijk het liefst beide teams in deze 4-3-3 formaties zien spelen, Juri? Nou, ik vind het juist wel leuk om twee verschillende systemen tegen elkaar te zien. Kom daar de voor en die zit. Ze hebben de band doorbroken met het doelpunt. Ze kunnen deze stand proberen vast te houden. Gewoon proberen, wat een geweldig doelpunt. Ja, een fantastisch schot. Die speler laat de keeper volstrekt kansloos. Een schitterend doelpunt, daar kun je geen genoeg van krijgen. Paolo Dybala, de keeper heeft hem. Ik ben dan zo'n spin, maar afklitter, ja. Daniele Marcelli. Ze zijn weer helemaal terug in de wedstrijd. Oh, this game, it's sometimes just lag. You get that when it lags. Fernandinho. Douglas Costa. Dat hakje pakt goed uit. Goed verdedigd. Fernandinho. De tackle is goed, maar hij is de bal alweer kwijt. Rustige opbouw, ze zoeken een gat in de verdediging. Coutinho, doelpunt. Uiterst beheerst afgemaakt hoor. Ja, je verwacht ook niet anders bij hem. Maar goed, ik zeg het je, het ziet er een stuk makkelijker uit dan dat het is. Doelpunt nummer 1. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? Komt dat schot? Hij zit. Hij raakt hem nog aan en dus krijgen we een hoekschop. Marquisio. En dat is raak. De gelijkmaker is er. Nu nog een doelpunt om de wedstrijd naar zich toe te trekken. Een overwinning.